Goedendag mensen, dit is mijn tweede vlog voor de Almelopers. Gisteren een mooie loop gedaan in de Wolderes in Hengelo. En vandaag gaat de voorbereiding verder. Maar voorbereiden op de Roperun, wat we als Almelopers doen in het eerste weekend van juni met Pinksteren. Dat bestaat niet alleen uit hardlooptrainen, maar we willen ook graag geld ophalen voor mensen met palliatieve zorg die kanker hebben. En vanavond zijn we te gast bij de Rabobank in het Stadslab op het Indiëterrein. Ze hebben een nieuw initiatief en we zijn hier bij de kick-off van de informatiebijeenkomst voor de clubkastcampagne. We gaan vanavond horen wat het inhoudt. Ik ben benieuwd en kijken of zij ons kunnen helpen om geld in te zamelen voor het goede doel. Zo, net de bijeenkomst gehad over de informatie van de clubkastcampagne van de Rabobank. Nou, betekent één ding, we moeten aan de bak om stemmen te werven voor het goede doel van de Roparun, van de Almelopers. Dus daar gaan we komende weken zeker meer van horen, om te kijken hoe we dat voor elkaar krijgen. Ik denk een prima initiatief van de lokale bank om lokale stichtingen en verenigingen nog meer in het zonnetje te zetten. En lokale campagne te gaan voeren voor hun goede doel. Nou, we gaan kijken hoe we dat doen. Tot kijk. Ik geloof dat Ben nog even wat wilde toevoegen aan deze avond. Dus, Almelopers on tour en ze gaan op campagne. Ja, zeker weten. U hoort van ons. Goedendag mensen, we staan hier bij de Plus Cornelis in Almelo. We gaan eens even kijken wat de collega's doen van de Almelopers. Volgens mij zijn ze lood aan het verkopen hier, maar dat zien we zo. Hier zitten we dan in Rotterdam, in het nieuwe Luxor Theater. De dag van de Roparun bijeenkomst. En het ziet er allemaal goed uit hier. En we gaan straks even vertellen wat wat de dag inhoudt. Hè? Dus, succes met loten verkopen, jongens. Ja, ze staan hier. Ja. Kijk eens aan. We zijn hier zowel. Even een korte vraag, hoe gaat het? Hartstikke goed. Ja? Ja, veel loten kunnen verkopen. Ja? Ik ben net binnen. Kijk eens. Ik ben ook net binnen. Hoe gaat die Hans? Ja, hey, geweldig. Ja, we hebben heel veel loten verkocht vanmorgen. En het gaat goed. Heel vaak ook 2 of 4 lopen dat de mensen kopen. Dus, ja. En waarom kopen ze nou die loten? Ja, door het goede verhaal, door de palliatieve kankerzorg, dan zeggen ze toch van, hey, mijn moeder dit, of familie dat, en dan, ja. Ja. Nou, hartstikke goed. Volgens mij staan ze hier nog wel eventjes, dus we zeggen, kom nog even naar de Plus. Zeker weten. Als die vraag vandaag op staat. We hebben nog een Je hebt een paar loten over? Ja. Prima. Oké, gaan we hiermee afsluiten. Goedendag, ik ben in het AZGT ziekenhuis in Almelo. Ik ben gearriveerd bij de stand van het netwerk palliatieve zorg Midden- en Noordwest Twente. En ik loop even naar Gerda toe. Ik heb Gerda hier eventjes ontmoet. Hallo Gerda. Hallo. En Gerda, kun je ons meer vertellen over wat doet de Almelopers voor de palliatieve zorg hier in Almelo? Waar wij met de Roparun het Pinkster aan meedoen. Ja, de Almelopers doen heel veel voor de palliatieve zorg. Wij hebben 3 verpleegkundigen met subsidiegelden, met de sponsorgelden, waar de Almelopers bij elkaar hebben gelopen. Kijk. Hebben we 3 verpleegkundigen opgeleid voor de palliatieve zorg. En deze verpleegkundigen die zetten we in de hele regio in. Dus ja. Niet alleen voor de eigen organisatie, maar in de hele regio. Ja, en die opgeleide verpleegkundigen zijn de kartrekkers van de partij. Kijk, heel goed. Ja. En heeft u enig idee hoeveel geld wij als Almelopers daaraan mee hebben gedragen? Wat is ons steentje wat we hebben bijgedragen? Voor het totale bedrag? Ja. Want de Almelopers hebben veel meer gedaan voor ons. Precies, hè? Ja. Want we zijn ook bezig met het opzetten van een inloophuis voor ex-kankerpatiënten en de naasten. Ja. Daar hebben we vorig jaar al bijna 50.000 euro van gekregen. Kijk. 49.600, dus een enorm bedrag. Precies. En voor de opleiding hebben ze volgens mij ook iets van 15 of 16. Okay. En wat we zien aan kwaliteit, helemaal super. Nou, heel fijn. Goed om te horen. En daar lopen we ook dit jaar weer voor met Pinksteren. Dus steun de Almelopers.
De droom van Sjaak Bril is toch wel uitgekomen. Toen hij 26 jaar geleden vanuit een grap de Rotterdam-Parijs-run heeft mede opgericht, heeft hij vast nooit durven denken dat nu de Europa-run zo groot zou zijn. En helaas is hij ons zeer onlangs ontvallen. Maar hij heeft het allemaal meegemaakt. Hij heeft het zien gebeuren. Hij zal altijd een legende blijven. Er zullen dit jaar ongetwijfeld veel mensen zijn die met Sjaak in hun hart en in hun hoofd de Europa-run lopen. Maar ieder lid van elk team heeft één of meerdere mensen in gedachten waar ze het voor doen. Waar jij verscheen, scheen de zon met je mee. Geen tijd voor verdriet, maar elke dag een arm. En altijd vrolijk, hoe jij dat voor elkaar kreeg. Met oneindig veel moed, het leven is niet ver. Ik ga niet weg. Wat tijd gekregen, ik zal altijd maar doorgaan tot aan het eind. Ik heb jou voor altijd mijn hart gegeven. Ik draag je bij me tot het licht straks dooft. Ik draag je bij me. Tot het licht straks dooft. In 26 jaar tijd, van 13 teams naar 325 teams. En elk team heeft twee taken. De eerste en de belangrijkste taak is zoveel mogelijk geld ophalen via diverse acties. Zoals de verkoop van loten, statiegeldflessen inzamelen, assisteren bij evenementen, sponsoring door bedrijven, door particulieren. En dit geld komt 100% ten goede van inmiddels meer dan 100 goede doelen, kleine en grote. En de tweede taak is de tocht naar Rotterdam. Of die nu vanuit Parijs of vanuit Hamburg komt. Als team elkaars kracht benutten. Of je nu fietst, loopt, masseert of kookt, de bus bestuurt, logistieke zaken regelt, de PR doet, wat dan ook. Het komt altijd neer op elkaar ondersteunen, samen volhouden, lachen, huilen, vallen en weer opstaan.